En dit niet eigenlijk, ha. Hey allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video op mijn YouTube kanaal. Ik heb vandaag een superleuke video voor jullie. Ik ga namelijk reageren op iets. Zoveel van jullie weten heb ik vorig jaar of iets meer dan anderhalf jaar geleden meegedaan aan de zoektocht Space Zoek Space. En ik heb sindsdien heb ik mijn auditie niet meer teruggekeken. Ik heb hem één keer teruggekeken. Dat was december natuurlijk de video toen die online kwam. Maar ik heb hem daarna niet meer gekeken. En hier is mijn laptop. Ik heb hem al klaargezet. En ik ga er vandaag op reageren en eigenlijk een soort van story erover vertellen. Want ik vind het heel grappig, denk ik. Op dat moment vond ik het heel kut. Maar we gaan het zien. Ik ben benieuwd. Ja, ik maak een opleiding. Ik ben een paardje. Ik werk partner per week bij Bonita. Oh my god, hoe werkte ik daar nog? Wat? Thomas, really? Dit is super awkward voor mij, guys. Hou op. Mijn haar. Oh my guru. Ja, oké, kom, ga. Weet je hoe zenuwachtig ik hier was? Oh. Dit was zo awkward, want ik wist niet waar ik heen moest. Hallo. Hoi. Hallo. Welkom. Een bekend gezicht, zou ik zeggen. Ja. Voor mij dit. Grapje. Nee. Dus, voor Stefan, stel jezelf even nog een goede vraag. Hoi, ik ben James, 21 jaar oud. Oh my god, 2 jaar geleden denk ik. Social media en YouTube. En dit ben ik eigenlijk, ha. Oh, let op, nu ga ik zingen. Ik dacht het was geweldig, maar nee. Dus, wees voorbereid, jongens. Oh yeah, good. Got you attention tonight. Ooh. This you and gold got it right. Ik moet echt zanger worden, grapje. Oh boy, ah, die move. Woohoo. To my own spot in the light. No, no. I'm ready, ready, and I'm rolling on top. Didn't like to chop. Hou op! Ik ga ook over het hele podium heen. Top. Eyes all over me. I'm gonna be your centerpiece. I'm gonna be your centerpiece. Dit is niet leuk! Ik raakte buiten adem, hè. Oh my god, ik was kapot. Ik zeg even dat artiesten dit anderhalf uur moeten doen. Ik hou hier 3 minuten vol. Oh my god. Oké, next. Wat was ik hier aan het doen? Oh, ik was hier gestopt met zingen. Ineens kom ik er weer in. Dit dansje. Ik schaam me diep. Oeh, wel leuke fans. Woe, go. Ik raakte buiten adem. Your wildest dream. Oh. Ik dacht ik was al klaar, maar nee. Oh, nu pas. Naar de top wijzen. Perfect. Dan is het nu tijd, jongens. Volg het commentaar. En ik kan je zeggen, het was pittig, pijnlijk en dramatisch. Komt het. Oeh, work, work. Want wij kennen elkaar natuurlijk nu al wel een tijdje via het internet. En ik vind jou wel echt heel erg leuk en ik vind het. Ah, zo lief van jou, Jeroen, dat je me leuk vindt. Ah, zo leuk. Ook hoe je net gewoon en de camera pakte. Nu ben ik het met Stefan eens. We werden een beetje vergeten, maar ik vond het vooral heel erg leuk hoe je vanaf het begin inderdaad gewoon echt de camera pakte en niet meer losliet. Hoe je hier gewoon een dance performance geeft. Ik was niet trots. Ik weet alleen niet zo goed. Of klik ook er ook bij, sta ik zo van. Of je ik wil weg hier. Kwaliteiten kwijt zou kunnen in een groepsverband. Dat space content gaat maken, natuurlijk wekelijks. Daar zou dat natuurlijk niet bij komen kijken. En ik vind het wel grappig dat je drag zegt, inderdaad. Pardon,
dit, drag queen, what the hell, maar daar kom ik later op terug. Dat is veel meer een soort van, ik zeg niet per se dat je dat zou moeten gaan doen of wat dan ook. Thanks Jeroen, thanks. Individu daarin gewoon heel sterk. Ah, zo lief. Dus ik denk dat het... Ik kan me serieus echt niet serieus nemen in mijn hoofd, hè. Voor hiervoor een nee, zo. Stefan? Ja, ik vind je als individu inderdaad ook heel leuk. Ah, ze zijn lief. Wat zijn wij daar tegen met de oortjes tegen de muur? Ik vroeg, weet je, als je anderhalf jaar lang mee voor ons kan knallen. Het is wel gewoon... Ik zakte daar door de grond. I can't. Zit je ook tussen die jongensgroep staan? Nee. Nee, ik denk het niet. Voor mijn gevoel pas je er gewoon niet helemaal tussen. Bedankt, Stefan. Voor mij is het ook een nee. Om de volgende reden. Ik denk niet dat space de plek is voor jouw energie. I don't know. Dat is Oh mijn god. Ik schaam me diep. Jou eerder in een soort bijvoorbeeld animatieteam op een camping zie dan op space. Ja, ik weet het. Dat moment toen hij dat zei, dacht ik echt, waarom? Dit is zo niet oké. Maar op een gegeven moment besefte ik het ook niet. Ik dacht echt bij mezelf van oké, hij zegt dat tegen mij, maar op dat moment klinkt het heel hard. Maar je gaat dan denken, oh my god, dit komt op YouTube en iedereen gaat dit zien. En dan komt er zo'n antwoord uit. Oké, maar ga vooral door met entertainen. Want je kunt dit wel en je hebt gewoon een groot pakket van dingen die je kan. En een groot pakket. Niet, dus laat het ook vooral niet los. Maar vind er wel iets in. Ja, wijze woorden, amen, yes, Thomas, ja, amen. Fijne dag. Oh my god, jongens. Oké, de video is afgelopen. Auditie. Het was echt best wel... Kijk, het was wel een leuke ervaring. Ik ben in ieder geval blij dat ik ben gekozen uit die vele aanmeldingen natuurlijk. Maar het is toch... Ja, je kijkt dan terug anderhalf jaar later en denkt... Wat was ik daar aan het doen? De hele video lang. Kijk, weet je wat het was? Ik stond daar... En ik dacht bij mezelf, oké, ik ga dit nailen. Want ja, ik dacht leuk, een show weggeven. Een dag van tevoren kreeg ik te horen van wie in de jury ging zitten. Dus toen werd ik echt zo van, zenuwen tot de max en zo. Maar ik dacht wel, oké, let go. Jay, je kan dit, je krijgt deze kans. Pak hem met beide handen aan, doe het gewoon. Nou, toen heb ik het gedaan. En ik heb mezelf zwaar voor schut gezet. Oké, nou laten we even teruggaan op het jurycommentaar. Quinty die zei op een gegeven moment van iets met drag queen. En op dat moment dacht ik echt bij mezelf, what the fuck. Ik dacht echt bij mezelf, ja, waar ben ik nou mee bezig? En toen zei Thomas van ja, ik zie jou eerder op een camping werken of een animatieteam werken dan op space. En toen dacht ik, auw, belediging na belediging. Niet belediging na belediging, maar ik bedoel meer gewoon van... Ik zie mezelf dat niet doen, dat werk. Misschien in de toekomst, I have no clue, but okay. En voor de rest vond ik het wel echt heel erg leuk. Ik ben wel een ervaring rijker, dus daar ben ik in ieder geval super blij mee. Ja, het is heel gek om dit terug te zien. Ook omdat ik dacht van dat het heel mooi klonk. Wat bezielde me op dat moment. Maar goed, het is een ervaring rijker. En bij deze sluit ik deze video af. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Doe die duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren hier onder de video. En vergeet ook zeker niet even me te volgen op alle sociale media kanalen. En dan zie ik jullie in de volgende video weer. Tot de volgende video. Doei doei.